sterren op de stempel was verloren. Al wel nee, al wel nee. Al wel er weer afgeven. Al wel doordoen. Maar dat scheert niet. Dat scheert niet. Nee, dat scheert niet. Ik wil het weer helpen. Dan mag ik dat doen. De rust is morgen. We zien de eerste kant. Of te doen en weer te brengen.